Want aankomende week win een groep van 24 jongeren, maar ze en haar begeleiders weer omkwamen. Want ze hebben deze zomer 3 weken in Ghana teruggebracht om te helpen met het bouwen van klaslokalen. Ze gaan een directe bijdrage leveren aan het verbetering van het onderwijs in dit Afrikaanse land. Het project dat wie een onderdeel van de organisatie World Servants die de jongeren uit Nederland beloekt bij ontwikkelingssamenwerking. In de onreinheidsreis is meer dan 130.000 euro ophellen via allerlei acties. Ja, en nou ben je inmiddels 4 mensen staan in de studio. Dus je lekker vol en lekker gezellig. Misschien we even een rondje meisje van je naam eigenlijk even. Nou, ik ben Antje Boonstra. Ik kom uit Lussers en ik ga mij best als medisch leider. Ik ben Anna Dijkstra en kom uit Moire. En ik ben mij als jongere. Ik ben Verder van der Veen. Ik ben Santjenier en ik kom uit Mohammed. En ik ben gewoon als jongere mij. Ik ben Jacob Leo Klemstra, ik kom uit Lusserswijk en ik ben gewoon als jongere mij. Nou is het denk ik bijna een Ierlien, door die hem hier ergens west had. En daarna nog een keer volgens mij. Toen begon hij met deze actie. Wordt eerder, nou misschien in het kwart even, dat oude hier al hier gebeurt. Waar mij gebeurt, Jan? Anna? Nou ja, we hadden daar hier natuurlijk heel veel acties voert, heel veel yield ophellen. We zijn er super druk mee bezig geweest. Op laatst dan binnen acties al en dan was die echt voorbereid op de reis. Die tas inpakken is ook nou wel een heel ding. Maar het is al gelukt. En toen wie het Safir. Ja, en het weer Safir dat is nou 3 weken geleden dat je hem erheen komt binnen? Ja. Ja? Een van de jongens kan er misschien wat over vertellen hoe weer dat die reis daarheen. Want Ghana is natuurlijk net nice door. Hoe ging dat? Kun je dat vertellen? Onze reis begon natuurlijk in Jussen zelf. Daar hebben we gestart. Het project echt, we hebben echt begonnen. Toen stapten we de bus in en ben we naar Schiphol te rijden. Toen op Schiphol gingen we de vlucht. Die ging naar Casablanca in Marokko. Dat die de tussenstap. En daar gaan we 4 uur wachten. 's Nachts. Dus we moesten nu zelf wat vermijden. Maar dat is gelukkig wel lukt. En toen uit Casablanca ben we naar Ghana West. Dat werd dus best een lange reis. Ja, dat klopt. Ja. Hey, nou kwam je hem daar aan in dat loon. En dan zie ik even naar Jacob Leeuwen. Ja, wat kwam je hem doen zien? Hoe wie dat? Want ja, dat is denk ik daar toch wat anders dan Schiphol. Ja, nou, we stapten eigenlijk uit het vliegtuig uit. Toen hadden we dus bagage bij elkaar zacht. Nou, toen kwamen we boeten en toen werd het al wel jacht. En dus die de bus op te wachten. En toen ben we in de bus gestapt en toen moesten we nog weer rijden naar onze verblijf daar in Cocosiaze. En dat beleeft heel wat op die wegen. Het verkeer is er heel oors. Met 0 regels. De auto's flitsen in de richting in. Er zit guiden op het dak. Dus juist die dagen nu ter, ja. Dat is dus wat oors daar hier bij u in Noord-Friesland. En als het een louter is, doe de Fjouwersdik. Ja, dat is heel wat oors. Dan komen ze hier in Nederland weer en het is van, oh heerlijk, lekker rustig. Maar daar is skommels in die bus om en dan klapst een keer met een kapje in het ruit aan. En heel oors. Ja. Wie het van je nou, is je nou gemeen het echt een cultuurskok, Anna? Ja, voor mij wel. Van iedereen denk ik wel. Het is echt heel los als jaren. Ja, want wat is daar eigenlijk bijblijven, zeg maar zeggen, in het grootste verschil, zeg maar zeggen. Was nou wat het eerst naar boven plopt bij die als je daar aan denkt? Ik denk dan eigenlijk vat aan die mensen daar, hoe dankbaar hun ben en hoe gelukkig en blij. Dan maar wij hier eigenlijk echt net zeuren. Nee, kun je een voorbeeld nemen? Nou, we hadden een volleybaltoernooi. Dan uw teamtje en een team van hun. En hun hien won en wij hien van die plastic medailles en een beker. En nou, dat waren echt jongens van 20 en hun wien zo blij aan mij. Dat is echt, dat is echt. Dat haast je echt net eigenlijk. Nee. Maar een plastic medaille, ja. Wij zijn heel veel verwend misschien wel. Ja, dat denk ik wel, ja. Nou, in de Hinnenwest, je moest daar wat doen vanzelf. Wat hem precies die en verder? Nou, natuurlijk bouwd. We moesten daar natuurlijk een schoolendeel zetten. Dat is gelukkig gelukt. Hij is eigenlijk al, moest alleen nog verven worden, maar dat komt daar nog wel clear. We hebben ook een kinderprogramma voor de band. We hebben nog orenprogramma's zoals voetbalkliniek. Dat we dan 2 dagen training gaan weer.
En ben van 2 ongeveer. En we hier live skills. Dat wie een programma dat je dan over bepaalde onderwerpen praten. Maar ik ben van je eigen leeftijd. En we hadden volle meer die we haar home visits gewoon. Gingen bij die mensen thuis in het dorp op bezoek. We hadden pannenkoeken bakt. En sommigen bleven daar zelfs nog sliepen. Ik zelf ook. En Anne ook. En Jacob Liewe ook. Je hebt bij mensen die daar bij je heen slept. Ja, we hebben daar thuis slept. En dat die echt een ervaring op zichzelf. Dus heel wat. Ja, maar nog even hoe dat sliepen daar, dat zal net wezen. Dat hij een mooi bedje kleest in, denk ik. Of hoe wie dat dan? Ja, wij hier zelf ons eigen matrassen. Dus wij sliepen eigenlijk elke nacht op een matras. Maar dat die net van de beste kwaliteit. Maar die gingen we dus echt maar steeds maar naar dat huisje daar. En wij gingen klamboes. Dus daar sliepen we onder voor bescherming tegen insecten. En ja, zo sliepen we daar eigenlijk direct. Dus we gingen eigenlijk alles op mijn naam. Ja, je hebt gebouwd, maar je hebt dus echt volle meer oren dingen eigenlijk in. En Antje is ook even erbij, want dat zit dan echt bij het programma in? Ja, dat klopt. Dat zit ook bij het programma in. Ik om daar wat van de cultuur te leren en ik om te zien hoe het mensen daar leven. Nou ja, en inderdaad, verder zou het al echt bij die mensen op visite gingen. Steeds maar, hebben we hier een pannenkoekmix, mijn naam vanuit Nederland. En dan gingen we dan maar een groepje heen. We gingen ook foto's, mijn naam, van hoe ziet uw gezin eruit en hoe ziet uw dorp eruit. En dat konden we dan, hier steekt wat een gespreksonderwerp dan. Want mensen konden wel Engels, dus dan konden we in het Engels vertellen. Nou, dit is mijn gezin, je wij en wij. Nou, en dat vonden ze al hier echt geweldig om te zien. En dan winnen ze helemaal van, oh wauw. En iedereen moest die foto's zien. En ze winnen gewoon heel nieuwsgierig naar hoe wij leven in Nederland. Ja. Zaten wij nieuwsgierig naar hun. Dus we gingen echt een prutte interactie met de mensen. Ja, dat is heel mooi. Want dat ik daar nog vraag, wat is daar het meeste bijblijven van deze reis? Wat is dat voor jou dan? Nou, ik ga mooi geweest naar een bezoek naar een medische kliniek daar. Ik werk zelf in een ziekenhuis. Ik ben in shock. Echt van, het wie zo moedig. Dat werkt een verloskundige praktijk. Ze dienen er echt bevallingen. Nou, er is gewoon een stellage en een vies matras erop. En niks wie de scan. En dat is dan juist van, wat ik dan werk en hoe die mensen daar werken. En ik heb grote bewondering voor de verpleegkundigen die er op dat moment wie maar hoeveel oorgaven als zij daar toch aan het werk wie om daar de mensen te helpen. Er winnen geen stromend water, geen elektriciteit. Als ze daar naar de wc moesten, dan moesten ze daar bij mensen in het dorp moesten ze vragen dat ze daar naar de wc mochten voor zover dat er een wc is. Dus ja, dat stond mij echt wel heel erg, bleef me dat bij. Dat wat we correct al zijn, wij leven in zo'n riek land. Wij mij eigenlijk nooit weer ergens om klagen. Dat is, Dus er zouden meer mensen heen moeten. Ja. Nou ja, om dat besef te krijgen misschien wel inderdaad. Ja, dat zie je maar eigenlijk alle fjouwer wel van dat het zo'n groot verschil is en dat wij eigenlijk hebben hier alles natuurlijk. Ja. En daar hebben ze heel niks en daar ben je eigenlijk nog volle, nog gelukkiger mee, misschien mij dat niks dan wij mij dat wat wij hier hebben. Ja, nou ja, dat vullen wij voor hun in. Dat weten we natuurlijk nooit precies. Nee. Maar als we zien hoe mensen die helpen met mij op een bouw en hoe dankbaar dat ze winnen en hoe dat al je elkaar. Ja, die mensen ben dus heel dankbaar en wij ben hun ook heel dankbaar dat wij 3 weken met hun opleven mochten om te zien hoe het er al je gaat. Nog een laatste vraag. Als je hem werkgelegenheid krijgt, ga je hem dan nog een keer? Ik zou ja zeggen. Je maakt jongens? Ja, ik op zich ik wil. Ja, misschien over een paar hier. Want hier nog net. Maar, nee, oké. Nee, maar je hebt nou wel die. En verder dan ik? Ja, ik kijk wel. Eerst zit inderdaad nog het bezinkglitter, dus misschien nog een paar hier. Maar het lijkt me wel mooi. Anna, verder, Jacob Liewe en begeleider Antje. Ik wil je tegen danken voor je aanwezigheid en dat je me een verhaal even doorvallen.